snauwels zat er tussendoor te douwen. Zo'n 1500 euro doe ik anders. Ik ook. Nou, wat ken ik hier voor liedjes? Nou, er zit natuurlijk nou tot heergens in de Niedert Lottem repertoire, of niet? Qua stem ook hier zitten. Ja. Zo we gewoon aan. Ik heb daar gestudeerd. En dat is al nostalgie. Zullen we dit dan doen? Ik snap hem. In Lottem? Nee, niet in Lottem. In die liedje. Oh, kom maar. Ja? Bijna. Ja, goed genoeg. Frans wil dat we daar een keer weer gezeik krijgen. Voordat we dadelijk weer problemen krijgen, is het misschien wel slim dat we ook een vasteloversliedje doen. Maar dat is, ja,
Speciaal nummer 1. Oeh, dat is een... Oké. Daar zou ik echt niet voorbereid voor vanavond, dat merk ik al. Maar dan moet je wel methelpen, bij deze. Spreken we dat af? Oh, spreken we dat af?
misschien van bestellingen, maar ik heb geen echt zin. Waarom een gratie heeft in kleuren, niet bloed, wie zit zijn keer pers en het mag ik ook goed. Wie spreken de netjes in hertje, ontspringen, wie zingen de veugelamp niet. Wat is zingen, zingen, zingen.